televisie. Pakken en dat papier is. Wat zit er jouw plastic? Ja, voor de middag is er ook gewoon Ali. Ik zeg Blakkie gaat met de zweep lopen, hè? Zeg Blakkie gaat met de zweep lopen, hè? Daar zit je nog in. De jeugd op een dag van vandaag, hè, zeg. Ja. Ah, dat zit nog aan de Manenstraat. Dat is een ding. En dat wit meegenomen. Oh, Nee, komt er niet op te staan. hallo, niet hier. Nee. Ja, dit was hem gewoon een apart jus. Ja, nu een beetje, nou. Moest ze loslaten, dat ik het niet. Ja, nog niet misschien. Dan kreeg ik hem niet meer gevangen. Krijgen ze dat niet meer? Hé, dan loest het er niet goed, hè? Dan loest het Blakkie niet goed. Hier. Dit is waar, we al die drie, die zongen ons aan de poortweg met de langskwaad. Komt zich dat ook goed aan de jongen? Komt zich dat? Jongen losmaken, onderaan. Deze of van? Ja, uithakken, ja. Zoals maar uithakken, ja. Nee, maar zo draaien. Kijk je dat ga je het niet? Nee, ik kreeg hem niet. Wacht maar, wacht. Ik dacht het nog niet. Ja, dat was voor mij. Ja, dat is niet. Hey, people. Ik kan me uit. Dit van de Noren maken. Papa, die koeien zijn verliefd op dich.
Kijk eens achter dich. Ja, dat is dan niet meer het blokje bij die rijstand. Die is niet buiten. Dus ik was fijn niet in het gras, hè. Dun buit.
we zien een paar euro. Je moet het aan 2 beurtjes omzetten. Oh, domme. Ik heb ook 4 beurten. Ik heb alles op 4 beurten. Hé. En ook met binnen. Tegenover de pin. En een beetje hier naar binnen. En één voor de over, hè? Dat mag geweest. Moeite. Hey, televisie is er. Nee, verkeerd zich ook. Dat mag gewoon go. En dan is het eerst erger. Gewoon de roetjes dus aan. Zaken staat er 2. Dat klopt, dat Dat gaat is meer. een 1. Dat klopt, dat gaat meer. Ja, meer lijkt Dat is er 2. Je zit verkeerd in de Stel zuiger. je soort dat de RS op heeft gestoken. Ik weet de zak niet hoe je het noemt. Ja, wacht, laat die eerst even Nou, ze soms heel big. Maak ik maar bij, want dat is soms heel geen druk om te doen. Ik laat dat gas met die klauwen en kijk maar als die gas heeft. We missen TV Limburgie. TV, denk ik, hier toch? Oh, allemaal. Oh, gewoon eerst ter wegbrengen. Maar we draaien in de vraag om en dan kunnen ze even allemaal aan die aanpassen. Wat zie je nu? Ja, kijk toch. En pikt zich het licht en wat er nog hulp hebben. Ik kan er maar bij met die grote hand. Die loest niet, gewoon. Peter, dus dat wel ring. Oh, ja. Oh, van de kolen. Ja, nou. Van de jongen.
Weer alleen. Nee, dat bedoel ik. Je moet wachten op de buurt. Ga naar haar. Nee. Ga naar haar. Hier? de tafel, geef de bij de tafel, dat is lang. Allemaal druk, jongens. Ja! Hup! Oh! Ja! En nee, hup! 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 Pak pakken, Lies, pak een vet, ja. Nu allemaal vastpakken, jongens. Vastpakken. En nee! En nee! Laat los! Laat jongens! Hier ligt een rondje pot. Als we boven los, direct lossen dan kunnen we weer naar mij toe. Komt ook aan de raaien, jongens. Dat kennen ze wel allemaal. Laat maar jongens. Allemaal wat even. Even kijken. Kom niet pakken, ja. En nu. En nu. Los! Zo direct dat ik het weer best wel zeg. Dat was dus, ja. Als je nou weet wat daar gebeurt, dan doe je nee. We hebben gehad, hier dat je was heel aan de lijn, dan kan je ook bovenaan vallen. Hey, hoe wil dat tegen doen dit wordt? Dus je nog een jaar gesproken.
Nu weer. Ja! Zo, Nu en gaan dan we denk naar ik- de andere kant. Nee, dat kan wel. Dat kan wel. Ja, dat is gewoon Nee, dat zit er niet. Nee, ik heb vooral nou niet zo weg, maar hij wil wel een voorbeeldje. Dat mag niet. Nee, ga nou niet. Ja, dat kun je wel goed zetten. Dat lijkt wel op liggen. Ja, laat die liggen. Oh, daar is het. Kijk, duurt niet op. Loop aan de vingers, hè. Nee, dat ook wel. Doe maar les. Maar het is niet aan het uitzetten. Loop aan de vingers. Laat die vingers niet krijgen. Ik kan dat niet, hè? Tijdens de schroeven. Ja, hier geeft de kans juist niet. Nee, die moet nog even leggen. Ezel? Ja.
Wij pakken er toch niet op. We met best geroepen. Hier tafel, zet hier een tafel tegen. Hier op de kop. Zo, schuif hem op. Daar. En dan blijft het hangen. Of dan ligt het er zo. Lekker een hartstikke goed, jongen. Verdood. Koersvakantie daar. Ik denk dat er veel mensen. Dat is organiseren. Dat moet van mij toch in. Ik heb het ook zo'n jaar. Dat is prachtig jaar. Dat moest niet wel zijn, dat was druk. Ja, niks meer te doen. Die is er niet maken. Dat moet ik wel ook wel, hè?
Ehi, devi una spaccare, sì? De boven, joh. Voilà. Okido. Okido? Ja. Die kant toe. Oh, oké hoor. Natuurlijk. Als je daar zit, moet je eerst een keer op dat nou. Yes, kom maar zitten. Nou, ik heb ze zitten. Allee.
dat is nog niet zullen, dat is het nog niet. Oh ja. Ik ben dat is een grote vastman. Dat weet ik niks. Ja, dat doet me nog weer. Ja. Ik vind niet eens. Ja, dat is zeker. Ja, dat is wel wat zeg. Ik denk dat ik met kamer. Hé, voetbal staat hier op die. Allee, blijf liggen. Ja. Ik zit hier op Ja. Ja, maar dat is zo hou je. Toen ben ik kennen. Ja. Zie je dat? En meer kwam dan in. Nee, Jack. Zie je dat wel? En de geur, ja, dat is wel dat we leren kennen. Ja. En zie je dat? Ja, maar kom. Ken dit, ken. Doe nog niet meer door de
Seer mag even op het secretariaat alsjeblieft. Morgen we dan de deur zitten, de hele tijd wat ik stond in de Hé, zo, hier is de beurs. De bril wordt van toen in de afgelopen. Going down. Hier was het, dit maar komt net wat weg. Dat is goed, dan we zitten daar. Dan staan een pen in de boom. Naar de winter. Die zie je maar. Die zie dat wel. Mijn naam was Jusje zijn. Dan is dat nou geen op mijn ding. Ik heb mij dan in mijn naam shit. Nee, wat dan maar je broer. Moeten we dan kijken. Ja, moest. Ja. Moet er niks zijn. Ja, ik moet nog kijken wie de shorten hebben daar. Nee, die namen hebben ze gerust. Dus je dat zo niet opnemen. Zo niet. Ik kon dus niet in de melken laten doen. Anders is het blijft het goed. Anders zo lang maar. Of je zit er aan de kant. Je zit er aan de kant. Dat is de man te goed. Ja, dat is een. Je zit dan niet waar van, op de rode café door een nieuw. Nu is het op de teken. Dat niet al ja, die doet aan de rechterkant. Oh, het is niet Absoluut gedaan. Daar zijn we door de hele plan. Ieder mens aan dat doen. Kom maar, dat is raar. Nee, dat ga je niet doen. Dat heb je allemaal opgeschreven. Waar heb je dat? Zo zit de bossen. Ja, als het wel gevonden. Ja, je kan wel kunnen zien. Ja, hè? Als je wordt gezorgd, dan is dat wat doen. Dat wordt gezorgd. Overal, dat is wel net. Dat staat daar. We moeten dat een keer goed doen. Probeer nog niet. Waarom zei ik al? Weet ook meer. Ja, gewoon naar dingen. Wie heeft gezegd dat jullie hier komen? Oh, nee, dat is wel. Ben je als zo veel gekregen, maar we zijn niet. Ja, nee, dat is goed. Ja, ik moet zeggen, dan moet je eens even bellen, maar dat hoeft niet. Ja, dat mag. Ja, nee, dat doe je niet. Is het dan? Ja, ik zei niks, dat is niks. Daarachter zit er een wappenrude weg, want daar staat nog steeds nu wel een Oh, dat is maar jongen.
Ja, ze hebben bunkers first, is er al We beginnen op te nieuw. Ja, leg eens af en toe. Ja, ik zag dat wat heb je dat hebben. Ja, Hans, kan ik het eerst? Ja, dit is baarkas. Ja, ja. Het is een lekker stukje keerse vlaai. Sla, kom op. Ja, dan hoeven we wel geen knaak te eten. Ja, dat is goed. Kun je het opstellen? 7 maanden. Dan zullen we niet aan, dat is er niet. Ja, dat zullen we wel meer op doen. Ja, ik ga niet zeker in Robben, want zo zou je zeggen, dat weet ik. En dan nemen we dat hier aan het rood doen. Dat komt er niet aan. Ja. Ja, doen. Ja, nog niet duur.
Zo dan even over door. Ja. Maar dan kunnen springen heel lang, hè? Oh joh, dit is wel een speciale tijd. Ik ben een speciale tijd. Maar jong, nou we doen dat bot. Geen die kat? Dat is een voetbal gedaan. Ik kan er maar uit, ja, ik ben boven blijven. Ik kan er maar in de poort op staan. Ja, maar niet. Ik heb zo al gedaan. Die mensen doors hebben die In de kast.
Kijk, proficiat allemaal, hè. Verdiend.
Dat is gedaan. Ja, maar die heeft me al zo dik getrokken. Op kussen, hè? Sta je erop? Merci. Dank je wel. Met bloemen. Ja joh, ja. Oh shit, alles naar. Alles naar. Ton. Hey, die slipt niet daar. Nou, die kan gangen, het op de deurtje weg. Ah, gereden, hè? En 2 van 4 en die zijn een heel klein, van 3 man. Dus. Op 3 passen ook. Oh, waar is het? Ja, als je daarheen gewoon, hè. Dan is het. Och ja. Ja, dat is niet zo prettig. Het kindje was 3 maanden. Toen vertrok ze. Och. Kleinste. En één keer boempaard weg. Ja, één keer. En dan hangen ze mee op aan. Nee. Nee? Oh. Ja, dat weet ik. Ik dacht dat het dat is een peerling. Dat is niks. 7 en 8. Dat is dat is hobby.
Bij dingen, bij massief, die verlichting. Dus met de dingen nog op douches. Dat is het douches. De leiding van mij is allemaal draaien, maar ze moeten helpen hier. Dat is mooi met een boel. Ik wist niet meer later dat we gingen doen.
Een klein jongetje mag schieten. Het zijn gewoon kinderen die moeten. Attentie voor jetfase even aan het secretariaat. Lieve dit dan nu te melden. Dank u. Oh ja!
Attentie voor de schutterij Sint-Pieter Eelen, even aan het secretariaat, de verantwoordelijke voor het invullen van de schietkaart. Zit Anna op. Ze willen zien dat binnenkort kan opklappen.
maandag resultaten van de nevenwedstrijden. Beoordeling défilé. In de groep Fantasie. Eerste prijs Sint-Anna Boolshoven 89 punten. Tweede Sint-Hubertus Madenstraat 85 en derde Sint-Pieter Eelen 84. In de groep Historisch. Beoordeling van de optocht. In de categorie Fantasie. Sint-Anna Boolshoven 85 punten. Sint-Hubertus Madenstraat 84 en Sint-Pieter Eelen 80. In de afdeling Historisch. Sint-Martinus Kessenig 96 punten, Sint-Sebastiaan Sint-Huibrechtsleeuw 93, Sint-Sebastiaan Dorne 90, in de categorie Fantasie, Sint-Hubertus Madenstraat 93, Sint-Pieter Eelen 91 en Sint-Anna Boolshoven 90. In de categorie Historisch, Sint-Sebastiaan Sint-Huibrechtsleeuw en Sint-Laurentius Bocholt 98, Sint-Joris Kouwelil 95, Rijdelzone Kessenig 92, Sint-Martinus Kinrooi 91, Sint-Sebastiaan As, Sint-Martinus Kessenig, Hielbij As 90. Beoordeling van de commandanten. Afdeling Fantasie. Sint-Anna Boolshoven 89, Sint-Hubertus Madenstraat 85, Sint-Pieter Eelen 84. Afdeling Historisch. Sint-Martinus Kessenig 95 en Sint-Anna Boolshoven 81. In de afdeling Historisch. Sint-Martinus Kessenig 98, Sint-Sebastiaan Sint-Huibrechtsleeuw 93, Sint-Sebastiaan Dorne 92, Grote Brogel 87 punten. Sint-Laurentius Bocholt 85,5, Sint-Sebastiaan As 84, Sint-Anna op Klabeek en Sint-Herlindus en Renilde Klop, Sint-Servatius Schaap 90. Sint-Amandus op Klabeek en Sint-Nabertus Lowel 89 punten, Sint-Trudo op Itter 87, Sint-Dionysius op Poende 86. De beoordeling van de bordjesdrager. In de categorie Fantasie. Sint-Hubertus Madenstraat 90, Sint-Pieter Eelen 80, 10 punten. Sint-Martinus Kessenig 88, Sint-Laurentius Bocholt en Rijdelzone Kessenig 87, Sint-Herlindus en Renildus Ellecom 85, Sint-Joris Kouwelil en Sint-Martinus Kinrooi 83, Sint-Catharina Beek 80. In de afdeling Militair. Sint-Nabertus Lowel 88, Sint-Martinus Nieuw bij As en Sint-Amandus op Klabeek en Sint-Servatius Raam 85 punten, Sint-Dionysius op Poetre 81 en Sint-Trudo op Witter 80. Vader en zoon. Het overzicht van de juryresultaten kan nu afgehaald worden op het secretariaat. Bij de 35 gaan Lil en Manestraat verder. In de E gaan verder met 35. Ja, deze is zwaar nog. Je hebt honger, je moet je eten natuurlijk.
Zo plep ze van boete na. Dat is middag allemaal al genoeg. Ja, Het gaat ook echt zo stomen. 3 uur staan we dat filmen. Ik kom daar niet achter staan. Nee, ik wacht op dich. Kuuk. In de A gaat iedereen verder. Hier in Haaien. Iedereen verder. In de C zit Katrina B. De
zo zit je voorlopig hier neer. Dan heb je hele zaken en een paar verder toe. Hier staat nog zo'n ding van... Laat heel even die paal liggen, dat doen we dadelijk in één keer. Dan pakken ze het weer kan uit. Kijk, je weet dat die remen en dan zeg ik die tje. Tje, die remen even mee en die zak die je door. Dan liggen die nog, want die wetten zak daarachter. Ja. Wat is al overheen hebben we gesproken? De reupjat ziet hij zo kind en Jongens, ja, als je deze voeten even eruit wilt trekken. Met een verder. Zeg, dat is het beste, hè? Volgens van jou voor wat cheer in dat, hè? Het is een stuk beter dan springen, anders zal ik hem weer anders doen. Je zit wel alles in vullen.
Even in de handen pakken. Eindgrote is aan het werken. Eindgrote is verhieven volk en die klein wordt hier goed. Wat hè? Heb je? Ja, maar ik kon even worden aan de kant. Oh, ik kan maar niet maken. Wat is dit? Vet? Ja, joh. Is dat waarvet? Dat is spekvet, ja. Spekvet. Zet dat boete voor de zweentje op de bus. Hé, is er een film mee? Ja, ik weet het niet. Is de film weer nog zo? Het is toch zo'n activiteert, zie je. Ja, dat is gewoon een actiefilm. Dat is ook gewoon een lijst. Ik kan hem toch kleuren wachten. Wacht, we deze eerst even dat ik klein onder de hand heb. Ja, dat is zo graag. Actiefilm. Ah, weet je dat wel? Ja, is goed. Maar ik heb nog nog eens sinds dat er niet. Nee, niet wel, nee. Oh, die achtervolgd. 300 dollar. Ja! Dat is meer gemeen. Niks, dat is hartstikke leuk. Nee, dat zullen we terug of niet?
liggen kopieën. Die zijn avond, dat is allemaal geduwd brak, hè? Nee. Is ze weg? Komen die aan? Ik heb hier aan een pomp gewerkt. De waterpomp. Dat is wat binnen. Ik ben dus eerder niet gekomen. Ik ben dus morgen nog aardbrei gevaren. Dat ik nog een stuk kan holen. Ja, dat is wel. Oh, ga je dat misschien kijken, dat is groen, dat is al wie of niet? Zak weer vol. Ja, dat kan je fout ook in. Oh, ieder zijn taak, zo gezegd. Hoe lang doet je film als een klover? 3 uur. Ja? 3 uur. Niet langer? 3 uur. Zo lang eigenlijk. Ja. Nog niet moeilijk waar.
gemeentelijk.